wordt weer eens een keer een dag mooi romzicht en kreerzwaar, want er weer aardig wat zinnen. Ik hier in Ljouwert van de middag en de temperaturen die liggen heeg. Wel, joen en vannacht. Ja, opklarings, maar ik nog wel wat bewolking en de temperaturen zitten tussen de 3 en de 4 graden. Op Duiloon loopt die temperatuur wat hoger dan zo'n graden en de wind nog altijd in het zuidelijke richting maar zuid, letter meer zuideerst en die is zwak, maar in het kust- en watergebied vrij krachtig. Krijg je jou rond 5. En dan morgen. Ja, morgen beginnen we direct al met bewolking in het westelijke pad van de provincie. En die bewolking zet oer en ik denk dat we de zinnen haast of nauwelijks in zullen. En mocht die zinnen er wezen, dan is dat in de maandtijd even in het oosten. En verder let er op de dag wat rein. Temperaturen morgen zijn 8 of 9 graden en de wind uit het zuiden en zuidwesten waait. Op een nij zwak of matig op het Versteloon en op een nij vrij krachtig in het kust- en watergebied. In de jontijd, in de nacht, ik wat rein en dan zetten we fruit. Fruit zin naar een tongetje en een vreet. Beide dagen droeg waar, beide dagen flink wat zinnen. En de temperaturen zomen er bij de 8 of de 9 graden heen. Wel, sneeuw zucht er wat minder uit. Minder vriendelijk, zeg ze maar. Sneeuw, bewolking is even wat rein en haast of nauwelijks of geen zinnen. De temperatuur, ik dan zou om er bij de 8 of de 9 graden heen. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.